Hey boeboes, this is your girl Chala. What's up? Dat is heel slecht voor je trommelvlies, hè, als ik dat doe. Oh, hey, nou, hoe gaat het met jullie? Hoe gaat het met je? Ik dacht, het wordt weer even tijd voor een kletspraatje, weet je wel. En ik wil je gewoon op de hoogte houden van hoe het met me is. En ik vind het ook gewoon leuk om een videootje op te nemen. En dan kan ik lekker naar mezelf kijken. Ja, dat vind ik leuk. Ik kan me heel goed voorstellen waarom heel veel mensen liever online een product kopen of een dienst. Want ik was dus naar een zaak geweest met twee vrienden van me om te gaan kijken voor een nieuwe PC. Want jullie weten, mijn antieke klassieke computer is in mij uitgescheiden. Waarschijnlijk mijn eigen fout hoor. Dus ik was naar de zaak gegaan met een vriend van me en nog een vriend. Een vriend van me en mijn vriend. Mijn verloofde. Die ene vriend, dus niet mijn verloofde, die heeft heel veel verstand van computers. Dus we waren naar die zaak gegaan en er stond niet veel. Want ja, een stenen winkel heeft een beperkte voorraad ten opzichte van een online shop, hè. Er stond daar een Acer en dat leek me wel wat. En ik wou een i5 processor. We hebben het helemaal bekeken en de verkoper erbij gehaald. En het had van achteren een HDMI-aansluiting. Dus mijn monitor, die kan ik daar niet op aansluiten. Dus dan heb je weer een verloopstekkertje nodig. Want ik had zoiets van, ja, ik ga niet ook nog eens een nieuwe monitor kopen, weet je. Wat ik eigenlijk wel wil, omdat de voet van deze monitor afgebroken is. Maar ja, dat wordt te veel money in één keer. En zoals jullie weten, ik doe YouTube niet voor het geld. Ik heb al bijna nooit de advertenties aan. Daar sta ik niet eens bij stil. Weet je, YouTube is niet mijn baan. En het is ook niet de bedoeling dat het mijn baan gaat worden. Dus van YouTube money hoef ik het niet te hebben. Dus, anyway. Nou, zo'n verloopstekkertje zou dan 14 euro kosten. Nou, dus toen had ik zoiets van, oké, let's do this. Weet je, maar toen bleek dat hij, dus de verkoper, dat hij alleen dat showmodel had. Dus toen had ik echt zoiets van, oh shit. Ik wil geen showmodel. Weet je, ik zeg, Jezus man. Kan ik dan korting krijgen? Nou, dat was dan ook niet echt mogelijk. Of dat zou dan maar om een paar euro's gaan. Ik denk, ja, hallo. Ik wil geen computer die hier heb gestaan. En die mensen hebben lopen te beduimelen. Nee, ik ben Charla, weet je. Ik verdien het beste gewoon. Ik verdien gewoon een gloednieuwe computer uit de verpakking. Weet je, uit het magazijn. Niet eentje die daar staat te staan. Maar goed, toen heb ik bedankt. Ik zeg, het was leuk, het was gezellig, het was interessant, het was boeiend. Maar bedankt. Je wordt bedankt. En toen zijn we de auto ingestapt, toen zijn we naar een andere zaak getogen, de BCC. En daar ook weer een Acer gezien. Nou, hartstikke interessant ook. Zag er goed uit. Ook een i5 processor. Verkoper erbij gehaald. Bleek dat ze hem niet op voorraad hadden. Dus ik denk, Jezus man. Oh. En dan vinden ze het gek dat er zoveel online besteld wordt. Je gaat naar de zaak. Hè, en je verwacht dat je daar lekker een computertje uit kan zoeken. Onder je arm mee kan nemen naar huis. Moet je wachten of je wordt met een showmodel opgeschreven. Nou, toen ben ik eigenlijk teleurgesteld. Naar huis getogen. Met mijn twee kerels. En toen dacht ik, weet je wat, Charla, ga maar gewoon met je initiële gevoel. Hè? Ga terug naar wat als eerste in je opkwam toen je computer ermee uitscheen. En dat was dat ik gewoon weer een Dell computer wil. Van de Dell site. Nou, zo gezegd, zo gedaan. I ordered a new computer from the Dell website. Ik heb het op een hele ouderwetse manier besteld. Met een overschrijvingskaart, want ik hou niet zo van internetbankieren. En ik ben een beetje para. Maar goed, ik heb de overschrijvingskaart. Die heb ik geloof ik donderdag in de bus gedaan. En als het goed is, heeft mijn bank
vrijdag dus die overschrijvingskaart ontvangen en verwerkt. Dus ik verwacht dat ik heel snel een orderbevestiging krijg van Dell. En dat ze hem dan dat ik dan een track and trace gebeuren krijg. En dat ik hem dan heel gauw heb. Maandag hoop ik, of dinsdag. En dan zal ik een unboxing doen. Of een uitpakparty. En dan zien jullie wel wat ik heb aangeschaft. Dus ik ben hartstikke blij, want ik heb straks 64 bits. Ik heb Windows 10. Ik heb een i5 processor. En misschien dat ik nog dan zo'n verloopstickertje moet kopen. Waarschijnlijk wel. Nou, die haal ik wel even, weet je wel. Ergens. Oh. Weet je. Oké, hé, maar dat was het, mensen. Dat was het. En wat is het klote weer, hè? De afgelopen tijd geweest. Zonder regen hagel. Zonder regen hagel. Zonder regen hagel. Het ziet er vandaag... het ziet er vandaag wat beter uit. Hé, maar ik stop met mijn geouwe hoer. Iedereen die bij de Dutch YouTube Gathering is vandaag, dit weekend... Have fun. En ik hoop dat ik leuke verslagen zie op YouTube over de Dutch YouTube Gathering. Okay, slow down if you, slow down if you, slow down if you can go. Hey, stay positive. Bye.